Als de klasgenoten van Annemiek Hoes, het mooiste meisje van de klas, haar zouden mogen omschrijven in een paar woorden, dan zeggen ze allemaal hetzelfde. Avontuurlijk. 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 Een avonturier. Sterk persoon. Vrijgevochten. Vrije geest. Free spirit. En met die eigenschappen trekt ze de wijde wereld in. Als succesvol DJ maakt ze furoren. Van Miami tot Ibiza en van Mykonos tot Tel Aviv. Wat ik heb begrepen is dat ze behoorlijk geslaagd is in die wereld. Ha, waar draaide Annemiek niet? Haar vrijbuitersleventje kent ook zijn keerzijde. Ze staat er vaak alleen voor en ze zit nog vaker zonder geld. En als ze daarbovenop in 2019 een ernstig auto-ongeluk krijgt en in coma raakt, verandert dat haar kijk op het leven. Het leek er wel op alsof ze het misschien niet zou halen. Nou, ik denk wel dat ze door het oog van de naald is gekropen. Dat ze daar überhaupt levend uitgekomen is, dat is een wonder. Ja. Want waar ik ook ga, waar ik loop of waar ik sta, ik ren mijn schaduw achterna en ik kan je niet vergeten. Je bent en je was het mooiste meisje van de klas. Wat zou je zeggen als je wist dat dit lied voor jou geschreven is? Dat ik jou nog altijd mis. Blonde vrouw, blauwe ogen, maar ook veel gelijk op haar. Ja, blond en sprankelend. Ja, dat is in elk geval een van de weinige meisjes die ik me kan herinneren uit de klas, als ik eerlijk ben. Een lekker wijf zouden de jongens zeggen, denk ik. Ja, als ze ergens binnenkwam, viel ze wel op. Ja, ze krijgt ook wel aandacht van andere jongens. Ja, zeker. I always said that if I was a lesbian, that would be my kind of woman. Absolutely. Met Annemiek naar de kroeg gaan is ontzettend goed voor je ego. Je weet gewoon dat alle mannen kijken echt allemaal... hoe komt die lelijke vent aan het leuke wijf? Nou, ze zag in elk geval een stuk schattiger uit dan ze was. Ze had wel praatjes. Nou, ze was ook niet echt verlegen, zeg maar. Een vrijbuiter. Altijd tegen de draad in. Dwars tegen alles en iedereen in. En als alles naar links gaat, gaat Annemiek naar rechts. Ja, dat is leuk. Als een leraar zei, we doen dit, dan zei Annemiek, nou, dat dacht ik niet. Altijd dwars, eigenlijk. Annemiek brengt haar middelbare schooltijd door op de katholieke Jeroen Mavo in Haarlem. Maar al gauw blijkt dat het schoolwerk haar koud laat. Ja. 40 jaar later dezelfde hal. Jeetje. Alsof ik door een tijdmachine zomaar de oude Jeroen Mavo weer binnenstap. Daar zat Boris, de conciërge, met... Er liepen hier altijd bouviers, die mis ik nu een beetje. Die zijn er niet meer. Wat ik me in elk geval van de school kan herinneren... is dat er 2 grote bouviers rondliepen als je binnenkwam. Eén van de conciërge, Boris. Dat was Amor volgens mij. En dan was er ook een natuurkundeleraar en die had ook altijd zijn bouvier bij zich. Dus er liepen 2 grote zwarte bouviers door de school. Dat was wel bijzonder. Ja, school deden we natuurlijk wel, maar ja, eigenlijk vonden we het niet zo belangrijk. We waren meer met andere dingen bezig en meer daarbuiten. Volgens mij meer tijd doorgebracht in de lunchroom dan daadwerkelijk in de klas of op school. Heel duidelijk, alles buiten school vond Annemiek leuker dan school zelf. Avontuurlijk en ondernemend als ze is, kiest Annemiek na de MAVO voor het Ondernemerscollege. Het ondernemerscollege was een school eigenlijk waarin je opgeleid werd om zelfstandig ondernemer te worden. Ja, er waren volgens mij 3 richtingen die je kon kiezen. En Mieke en ik hadden allebei de meest algemene richting. Je moet het ook niet te ingewikkeld maken. Op zich was het een hele leuke school. Ik ben niet verder gekomen dan 1,5 jaar. Net als Annemiek, volgens mij. Annemiek is geen studiebol. Annemiek is heel slim. Maar die leert geen dingen op school. Die leert geen dingen uit een boek. Die gaat dingen doen. Die gaat dingen beleven. Ik weet wel dat school haar niks interesseerde in ieder geval. Nou ja, dat is wel grappig, want ze was toen ook al wel bezig met muziek. Ik weet nog wel dat we op haar kamer, heel vaak, van die cassettebandjes op gingen nemen. En dan kwam net haar moeder met een kopje thee of er kraakte iets of zo. En dan moest ze weer opnieuw beginnen. Chaka Khan. Chaka Khan.
Chaka Khan, Chaka Khan. Chaka Khan, let me rock it, Chaka Khan. Let me rock it, that's all I wanna do. Chaka Khan, let me rock it. Op mijn zolderkamer had ik 2 van die pick-ups staan en zo'n heel klein mengpaneeltje. Op mijn kamer had ik inderdaad mengpanelen en microfoon... en op een gegeven moment ook een soort illegale radiostation. En als er dan weer een nieuw nummer uit was, ja, dan moest je inderdaad snel naar de winkel. Want dan moesten we die plaat natuurlijk wel hebben. Ik zat altijd dagen in de platenzaken plaatjes te luisteren. Ja, en bandjes uitwisselen met elkaar natuurlijk. En zeker in die tijd ook met Ferry Maat Soul Show. Thuis zat je op je kamer en, met je cassette recorder en wachten tot je record and play kon drukken, geloof ik. De Soul Show van Ferry Maat. Elke donderdag moest dat gewoon opgenomen worden en kwamen er nieuws liedjes voorbij. En met muziek waren we echt wel heel erg bezig, ja, absoluut. Ja, zij was er ook altijd wel mee bezig. Annemiek die was daar zeker nog veel meer mee bezig. Al op haar 17e vertrekt Annemiek naar Amerika om als au pair aan de slag te gaan. En in de jaren daarna heeft ze allerlei baantjes in de reiswereld, in binnen- en buitenland. Maar het meest swingend vindt ze toch één bepaalde plek in Amsterdam. Toen heeft zij een hele periode gehad dat ze opeens naar de Roxy heel veel ging in Amsterdam. Dat was dus ook weer typisch Miek. Die kende alweer die hele Roxy. Ik denk wel dat ze in de Roxy, dat het bij haar geboren is, dat was wat ze wilde. Dat ze misschien die DJ zag en dat ze dacht, oh, dat kan ik ook wel. Ja, toen werd ze opeens eigenlijk DJ. Ik kan me herinneren dat ik wel verbaasd was dat ze opeens met de DJ ging beginnen. Maar als Annemiek iets in haar hoofd heeft, dan doet ze dat ook. Annemiek vindt haar draai helemaal, samen met Nathalie. We kregen allerlei ideeën samen. En van, oh, leuk, we gaan samen draaien. Dus we gingen al een beetje allemaal ideeën uitwisselen. Over ja, deze stijl en dit en dat. Dat we een beetje glamorous eruit moesten zien. Dat was er eigenlijk niet echt. Het was best wel iets nieuws wat wij met z'n tweeën deden eigenlijk. Er waren sowieso heel weinig vrouwen die draaiden. En al helemaal niet een duo. En toen werden we eigenlijk al gevraagd voor Stereo Sushi, een heel leuk tentje in de buurt van de Supperclub, om daar te draaien. DJ NE is geboren en neemt meteen een hoge vlucht. Ik heb vernomen dat ze op Ibiza heel succesvol is geweest. Zij zijn ook in Israël wezen draaien. We zijn heel veel in Miami geweest. Oh, waar draaide Annemiek niet? Van het een kwam weer het ander. Moesten we naar Tokio en het werd steeds groter en steeds meer mensen. In New York op zo'n building hing dan haar naam. Dat ik dacht, oké, dat is wel stoer. Het was natuurlijk ontzettend gaaf. Als je dan door Miami heen reed, dat dan zulke posters daar hingen met ons tweeën. Ja. Zie je het? Ja. Wat grappig. Ja, als je Annemiek en Nathalie samen zag draaien, dan was het altijd feest. Zij weten wat jij leuk vindt. Jij weet wat zij leuk vinden. En dat gaat gewoon helemaal los. Dat realiseerden we ons later eigenlijk pas. Dat we ook heel vooruitstrevend waren met vloggen. We zitten in Japan, in Tokio. Ik ben de naam van hier alweer vergeten. Ljubljana of zo. Ljubljana. We're in Montreal and we're leaving to play the club. And there's a limo waiting for us. So, En misschien besef je eigenlijk nu nog veel meer hoe leuk dat allemaal was en hoe uniek dan toen we erin zaten. Want toen ging alles zo snel. Toen besefte je eigenlijk helemaal niet hoe bijzonder het was. Haar wereldreizen voeren Annemiek via Spanje en Zuid-Amerika uiteindelijk naar Bonaire. Maar daar komt alles met een klap tot stilstand. Ik hoorde toen op een gegeven moment dat ze een ongeluk had gekregen. We hoorden wel aan verschillende kanten dat het nu wel echt heel serieus was. En daar waren we heel erg van geschrokken. Ja, het was echt kantje boord, was het. Ja. Volgens mij was het er bekken gebroken, 1 of 2 heupen waren gebroken, ribben. Interne verwondingen, heel zwaar. Volgens mij heeft ze zelfs een tijdje in coma gelegen. En ik moet eerlijk zeggen dat ik er in het begin een hard hoofd in had of ze het wel zou redden. Het was ook heel eventjes spannend of ze het zou overleven eigenlijk. Dat ze daar überhaupt levend uitgekomen is, dat is een wonder. Ja. All we are is dust in the wind. Als
je zo hangt aan je vrijheid, dan kies je een passende woonvorm. Zint het Annemiek niet, dan hijst ze de zeilen en vaart ze een nieuwe horizon tegemoet. Kijk, daar staat ze dan. Bombini naar Bonaire. Ik vertaal het meteen in welkom op Bonaire. Precies. Leuk je te ontmoeten. Ja, zeker. Ja. Dit is jouw woonplaats ook meteen, hè? Mijn achtertuin ook. Je achtertuin, ja. Ja, achtertuin, want dit is jouw huis. Hier woon ik, samen met mijn zoon. Samen met je zoon woon je op de boot? Woon ik op deze boot, ja. En waarom heb jij besloten om op een zeilboot te gaan wonen? Het is het gevoel van vrijheid. En je kan weg eigenlijk wanneer je zou willen. Nieuwe horizonnen tegemoet. Zeker. Nooit lang op één plek. Tenminste, hoe lang ben je hier nu op Bonaire? 6 jaar. Ah, oké. Dus het wordt, Tijd om weg te gaan, wil je zeggen? Ja, dat wil je zeggen. Ja. Nou, het kriebelt altijd wel een beetje na lange tijd. Maar mijn zoon zit hier op school en die moet gewoon eerst zijn middelbare school afmaken. En studeren kan hier verder niet. Dus of hij gaat ergens anders naartoe of hij gaat werken. En dan zien we wel weer verder. Vrijheid, dat is een beetje een kernbegrip voor jou, of niet? Ja. Vrijheid is op zich natuurlijk een gevoel. En dit is ook een gevoel. Het gaat mij niet om materiële dingen. Het gaat me meer om het feit dat je kan er ook wat anders mee doen. Ja, weggaan. Ja. En toch Verder gaan, niet terug. Verder gaan? Nooit terug. Ja. Nee. Doe je dat? Ik denk het wel, ja. Nou goed, dit is jullie tuintje. Ja. Dit is 1 cabine, toch? Ja, en daarachter slaap ik. Ja? Hier slaapt mijn zoon. Wat gaaf. En dat mes daar, is het onveilig? Kan het onveilig zijn? Nou, Bonaire op zich niet. Maar natuurlijk als je op reis gaat met een boot... dan kun je natuurlijk wel van alles tegenkomen. Er zit ook nog steeds wel Pirates of the Caribbean hier. Annemiek wordt in 1968 geboren in Velzen en groeit op in Haarlem. Uit wat voor gezin kom je? Een heel conservatief gezin eigenlijk. Ik ben de jongste. Ik heb 2 oudere zussen en een broer. Er zat ook nog een meisje tussen. En die is met 2 jaar helaas overleden. En die heb jij niet gekend? Die heb ik niet gekend. En mijn ouders vonden denk ik te stil. Dus vandaar dat er nog een druktebaker bij moest. Het was natuurlijk een ingrijpende gebeurtenis. Werd daarover gepraat? Nee, nooit. Er stond een foto van haar op de kast en meer weet ik ook eigenlijk niet. Ik heb wel haar namen ook gekregen. Zij heette Maria Katrina en mijn volledige namen zijn Anne-Maria Katrina. Zo, dus dat duidde er echt op dat het een soort van vervanging moest zijn? Ja. Maar mijn moeder was 39 dat ze mij kreeg. Ja. Dus, en je vader in de 40? Een stuk ouder ook dan de ouders van je leeftijdsgenootjes? Ja. Had dat een bepaald effect op hoe jij... Nou, ik wilde niet zo graag thuis zijn. Ik zat meer bij anderen. Mijn moeder vond ik een beetje veel klagen omdat ze ziek was. Snapte je wel een beetje waar het vandaan kwam bij haar? Met kind verloren en ziek? Ja, nu wel. Dat ze pas eigenlijk nadat ze overleden was, dat ik er echt vrede mee gesloten heb. En dat je misschien wel eens, toen ik zelf moeder werd... dat ik toch wel weet dat ze absoluut zeker van me gehouden heeft... maar gewoon zo uit een andere tijd vandaan komt en zo anders in haar hoofd houdt. Ik denk dat we elkaar gewoon niet begrepen hebben bij het leven. Al op jonge leeftijd droomt Annemiek ervan om vrijuit over de wereld te reizen. Maar ze droomt ook over sommige jongens. 1 man, 1 jongetje bij jou in de klas, dat vond je wel leuk. Dat was Gert-Jan. Ja, dat was wel een van de meest stoere jongetjes van school, vond ik. En in het begin weet ik ook wel dat ik wel verlegen was. Als hij in de buurt kwam, dan draaide ik me wel even om en dan werd ik rood... en dan keek ik even de andere kant op of zo. We hadden het er wel natuurlijk over meisjes in de klas. En ik wist dat hij haar wel leuk vond. En ze was ook leuk. En jullie vonden elkaar blijkbaar wel leuk, maar dat durfde je niet te zeggen tegen elkaar. Nee. Toen had ik het erover met een andere vriend van ons. En het leek ons wel een goed idee om Mieke dan eens op te bellen en net te doen of ze Gert-Jan aan de telefoon had. Mijn moeder riep me Gert-Jan aan de telefoon. Nou, ik geloof dat mijn hart boven ergens in mijn keel zat. Of ik langs wilde komen. Ik weet niet meer waarom. Of thee drinken of weet ik veel wat. En bij Rempels zie ik Annemiek aankomen fietsen. En ik denk, wat moet hij doen? En daar aangebeld. Met bonkend hart voor de deur? Ja, en volgens mij deed zijn broer open. Ja, die riep zijn broer erbij en die wist van niks. Ik zei, wat kom je doen? Ik zeg, we hebben een afspraak. Je hebt me gebeld dat we zouden wat afspreken vandaag.
Nou, en ik zag op een gegeven moment zag ik mijn vrienden al, zag ik wegduiken en wegrennen. En ik, oh, die hebben er gebeld. Die wist van niks? Die wist van niks, dus ik stond daar natuurlijk echt voor gek voor die deur. Maar uiteindelijk is ze binnengevraagd en hebben ze volgens mij ruim een jaar verkering gehad. Ze pasten goed bij elkaar. Eén ding paste denk ik wat minder goed op dat moment. Hij vond haar veel te zelfstandig. Na de MAVO ging je naar het ondernemerscollege. Ja, meer in de koffieshop gezeten als dat ik op de school zelf zat. In de koffieshop? Nou, de koffieshop niet van het roken. De echte koffie. Ah, ja. Nee, waar ze ook moorkoppen hadden. Kon je daarmee wegkomen? Ja, ik deed dat gewoon. Ik vond school toch niet zo leuk. Ik wilde het liefst werken ook. Ik werkte ook altijd erbij. Naast haar voorliefde voor de reiswereld heeft Annemiek een andere en heel grote passie. Iets waar ze later veel geld mee blijkt te kunnen verdienen. Je was al heel jong met muziek bezig, hè? Ja, ik heb mijn eerste singeltje, dat was nog een singeltje, 7-inch, op 6-jarige leeftijd gekocht. En wat was dat? Met Met all your love, all your kisses. You don't know what you've been missing, oh boy. Op 6-jarige leeftijd? Op 6-jarige leeftijd. En wat sprak je aan in muziek? Kan je dat omschrijven? Ja, ik denk dat ik daar mijn gevoel in kwijt kon, weet je. Dat het iets privé van mij was. Ik zat daar lekker mee in mijn kamertje, plaatjes luisteren. En je had een held, een radioheld. Ja. Het was natuurlijk één programma wat natuurlijk vernieuwend was. Met nieuwe muziek, andere stroming. En dat was de Soul Show. Van Ferry Maat. Van Ferry Maat. En wie kwam je tegen op Bonaire? Ferry Maat. Ja. Ja, tuurlijk. Nou, dat is toch wel heel toevallig, of niet? Ja, dat is zeker. Hij vindt het denk ik net zo leuk als ik hier. Maar het leuke, het cirkeltje wordt natuurlijk wel een beetje rond. Vorig jaar hadden we een feestje bij Trocadero, een club hier ook. En dat was wel leuk, want toen mocht ik voor hem openen. Dus dan sta je ineens van je grote jeugdheld van vroeger. Zijn de plaatjes ervoor te draaien en een leuke avond voor iedereen te maken. Ja. En dan heb je wel het gevoel dat je carrière toch een leuke... Ik bedoel, het is niet de grootste DJ-carrière geweest, maar ik heb genoeg leuke dingen gedaan om tevreden over te zijn. Daar zit hij. Nou, de held. Wat leuk om jou hier te zien. Ja. Jij draait hier ook wel eens. Zelfs mijn eerste keer op Bonaire, dat was een jaar of 6, 7 geleden... heb ik hier achter de draaitafels gestaan. Ja. En dan doe je een soulshow ook? Of, Ja, alleen maar. Ja? Dat is het enige wat ik kan. Nee, dat is niet waar. Nee, maar wel... Ja, natuurlijk, daar word ik voor gevraagd. Ja. Hoe hebben jullie elkaar hier ontmoet dan? Nou, behalve hier heb ik ook in strandtenten gedraaid. Ja. Spice Beach Club. En daar kwam Annemiek naar me toe, dus ik denk, wauw, wat is dit? En toen zijn we in gesprek geraakt. En toen bleek dat zij een Soulshow-fan was. En ik ben haar gaan volgen hier, zij draaide. Maar tegenwoordig draait ze weer heel veel Soulshow-muziek. En dat vind ik het leuke. Ja. Dit? Ja. Ken jij dit? DJ NA. Ja. Maar dat is zij. Laat ze een heel rustig horen. Ja. Ja, dat is geen soulshow dit, hè? Goed, man. Leuk. Na haar opleiding heeft Annemiek baantjes in hostels, als grondstewardess en als inkoper voor reisorganisaties. Maar ze vindt haar bestemming in het uitgaansleven. Waar ging je heen? Ja, Amsterdam, Roxy. Toen ik daar eenmaal binnen was geweest en die housemuziek had gehoord... Ja. Voor mij voelde dat als de toekomst. Dat was waar het gebeurde. Kan je die Roxy-sfeer uit die tijd omschrijven? Het was voor mij een tempel. Ik kwam daar binnen, kwam ook vaak alleen binnen. Waarom? Omdat ik al zoveel mensen kende. Ik kende de mensen bij de deur. Ik had ook al een jaarpas gekregen van Erik I. En dat is heel bijzonder, want normaal moest je eerst 3 maanden op een soort audiëntie ongeveer. Ik geloof dat ik er blijer mee was dan mijn rijbewijs in die tijd. Is daar een beetje het zaadje geplant? Ja, qua housemuziek
was Erik I echt wel mijn grote voorbeeld. Ik heb een keer met zijn platentas mogen draaien op een feestje bij een after bij iemand thuis. Een keer zijn platentas mogen dragen. Nee, mogen draaien. Ik mocht zelfs in zijn platentas zijn plaatjes draaien. Open your mind. Open your mind. Open your mind. Open your mind. Eigenlijk is toen het plan ontstaan om te gaan DJ'en. Ja. Jij kwam iemand tegen met wie het klikte. Nathalie leerde ik kennen op een strandfeest in Zandvoort, Bloemendaal. Wij raakten in gesprek met elkaar. En zij bleek dus net zo fanatiek over muziek te zijn als ik. Muziek was voor haar ook heel erg belangrijk. Was ze ook altijd mee bezig. Dus het was meteen een dikke mik met ons. We hebben afgesproken om eerst een keer plaatjes bij mij thuis te draaien. Ik had al draaitafel staan. We hebben toen ook iemand leren kennen die deed import van platen. Die wilde ons wel helpen met ook promo's geven. Want dat is natuurlijk een beetje het geheim van de DJ. Ja? Dat jij een plaat eerder hebt dan iemand anders hem heeft. Ja. Maar jullie waren een van de eerste damesduo's. Als duo, die als duo in ieder geval, ja. Ja, als duo denk ik misschien wel de eerste. DJ NE was ja, het. want ja, DJ Annemiek en DJ Nathalie, dat klinkt het bek niet zo lekker, weet je. Dus die hadden meteen hele grote canvasposters laten drukken. Ja. Die gingen in kokers mee. Dus als we ergens kwamen, het eerst, hop, gingen die posters naar buiten. En toen begon het succes wereldwijd. Ja, binnen 3 maanden ging het los. In 1 keer zat ik in het vliegtuig als DJ om te gaan draaien. Ja, het was best wel eventjes wennen van, oh. We zijn meteen naar Israël toegegaan. Daarna, we werden al geboekt in Miami meteen. We kregen een residentie in een club in Nuremberg, Mach 1, waar ook Boy George draaide. Dat succesformule van het ook leuk uitzien. Ja. Daarvoor was een DJ een DJ. Een nerd achter een draaitafel. Ja, werd ineens een ander plaatje. Ja. En als die meiden dan ook nog een leuk plaatje kunnen draaien, ja, dan 1 en 1 is 3, zou ik bijna zeggen. We hebben er echt zo enorm van genoten met z'n tweeën. Het is ook echt heel leuk om dat samen te doen. Op een gegeven moment is het dus geëindigd samen met Nathalie. Ja. Hoe kan dat? Nou ja, zij had gewoon te veel modellenwerk. En zij kon niet altijd overal mee of ergens een paar maanden blijven. Dus ik ben onder mijn eigen naam verder gegaan. Onder DJ Annemiek. Ik wist ook niks beters te verzinnen op dat moment. Ja, het is een ongelooflijk gave ervaring die wij samen hebben gehad. En ook het begin van onze verdere solo-DJ-carrière. Ja, dat is echt een enorme mijlpaal in ons leven. Die 10 jaar, zeg maar, van jouw DJ-carrière, of ruim 10 jaar, is dat de mooiste periode in je leven? Ik vind alles mooi. Ik vind alles leuk. Ja, ik heb altijd alleen maar dingen gedaan die ik leuk vond. Voor mijn gevoel heb ik nog nooit een dag gewerkt, omdat ik eigenlijk alleen maar dingen doe die ik leuk vind. Ja. In 2003 gaat DJ Annemiek vastwerken in Barcelona in de Carpe Diem Lounge Club van Patrick Kluivert. We deden daar het candyfeesten. Die liepen meteen als een trein. We hadden natuurlijk heel veel voetballers die er kwamen. Michael Reiziger, Ronald Koeman, Gullit. De hele scene van Barcelona. Hoe was het werken met Patrick? Patrick Kluivert? Leuk. Ja, Patrick is een schatje. Ik heb hem nog steeds diep in mijn hart zitten. In die tijd heb jij ook de vader van jouw zoon ontmoet. Ja, eigenlijk vrij kort nadat ik in Barcelona al was. Hij was DJ ook. Dus we klikten met praten, met muziek. Dus dat klikte allemaal. Alleen zijn verhalen waren niet allemaal waar. En dat heeft me een lange tijd geduurd voordat ik daarachter kwam eigenlijk. Had je niet van tevoren het idee, is dit wel de geschikte vader voor mijn kind? Nou, het was iemand die wel, omdat hij zo goed kon manipuleren. Hij wist precies wat jij wilde horen. Want daarvoor is iemand heel goed in het oplichten. Ja. Jij krijgt te horen wat je eigenlijk wil horen. Annemiek krijgt een gezonde zoon die Sky wordt genoemd. En ondanks veel reserves trouwt ze met zijn vader. Zij hebben ons als getuige gevraagd toen de tijd. En op de dag van de trouwen hebben wij echt elkaar aangekeken. Gaan we het doen, ja of nee? We hebben daar echt zwaar over na moeten denken. Omdat we er eigenlijk niet achter stonden.
I think there was something going on with the way he treated her. And then I saw the manipulative behaviors around her. Het was te donker allemaal om me heen. Er was te veel gelieg en gefraudeerd en geld weg en oplichten. En mensen die boos waren op hem. En ondertussen begonnen ze ook op mij boos te worden. Want ik begon het ook allemaal door te krijgen. En aan de ene kant wil je niet weg, want je hebt een kind met iemand. Maar aan de andere kant, er waren geen situaties meer om te blijven. Het heeft me wel hele harde lessen geleerd. Wat heeft het je gekost, behalve emotionele schade? Veel geld. Hoeveel? Nou, ik denk dat we er tegen een ton aan zitten, privé. Dus ja, het kwam allemaal op mij terecht. Ja. En dat vond ik zwaar. Daarvoor heb ik wel meteen met mezelf afgesproken. Toen Sky geboren werd, daar zorg ik voor. Dat hoe dan ook. Hij gaat gewoon in mijn leven mee en daar ga ik voor zorgen. Wat een leeuwin bij de welpen doet, vanaf dag 1 dat hij geboren is, heeft het natuurlijk alleen moeten flikken. Sky is everything for Annemiek. The most important thing in her life. Once Sky stepped into the scene, everything changed for her. En dit is niet het leven dat ze voor haar zoon wil. Annemiek vlucht weg bij haar criminele man en verlaat Barcelona. Ik heb mijn spullen in de auto gegooid. Met au pair, met honden, met kind. En ik ben naar Ibiza toe verhuisd. Hoe ging het op Ibiza? Ja, super. Op Ibiza runt Annemiek een bed and breakfast en opent ze een vintage meubelwinkel. Daarnaast gaat ze op muziekgebied samenwerken met haar vriendin Rebecca. Hoe groot was zij toen? Ze was wel al een beetje gevestigde naam. Totdat ze inderdaad nummer 1 hits kreeg in Spanje. En ja, toen ging het... daar was ik ook bij en toen ging het los. Want toen werden we overal geboekt. Of tenminste, zij en ik ging mee. En hoe ging dat dan tijdens optredens? Hoe presenteerde zij zich bijvoorbeeld? Zij was echt ik denk een mengeling tussen Beyoncé en Tina Turner. Echt een tijger op het podium. We started to work together as soon as she came to Ibiza, and it was amazing. I have to say, it was a very, very beautiful time. Ik draaide behalve als zij zong, draaide ik. Deed ik ook nog een uur zelf draaien tussenin. Dus ik moest proberen natuurlijk die energie vast te houden. Dus ik stond wel altijd een beetje op het puntje van mijn tenen te draaien. Moest wel, hoeveel mensen? 10.000, 20.000, 40.000 mensen. It was a really good team. It was a really good team. She really took care of me. And I was enjoying playing with her. We had this magic connection. Wat heeft zij voor jou betekend? Veel. Zij is als een soul sister voor me. Ja? Nog steeds. Op een gegeven moment had ik haar ook wel ingeschreven bij de notaris... dat als er iets met mij zou zijn... dat zij toch als een soort godmother voor Sky zou zorgen. Ja. Zo diep ging onze relatie wel, ja. Wil je even wat laten zien? Hello, Annemiek. How you doing, babe? Oh, wow. Thank you, sister. Oh, prachtig. Ja? Ja, nu heb je me. Heel mooi. Ja. Nou ja, het zegt alles over ons, denk ik. Ja. Ja, prachtig. Is een hele sterke, krachtige vrouw. Heel veel van geleerd. Mooi. Als Annemiek na 7 jaar vechten eindelijk de volledige voogdij over Sky krijgt... vertrekt ze samen met hem naar Uruguay. In het Zuid-Amerikaanse land komt ze tot rust. Maar na een jaar wil ze toch weer verder. Ook om voor Sky een goede middelbare school te vinden. Het wordt Bonaire. Annemiek koopt een zeilboot en strijkt met Sky neer op het Nederlandse eiland in de Cariben. De eerste jaren op Bonaire zijn zorgeloos. Maar op een dag gaat het heel erg mis.
Dus hier, vanaf deze weg kwam jij op die avond in juni aanrijden? 9 juni 2019. Ik kwam hier vandaan, de rechterweg, uit de hangout. Ja? Waar ik gedraaid had. Ik weet niet wat er gebeurd is, maar ik ben hier doorheen gegaan. Met mijn auto. Ik weet niet wat er gebeurd is, een blackout of iets. Of ik weet wel... Je reed daar, heb je geremd? Nee, ik heb nooit geremd. Er bestonden geen remstrepen. Ik ben echt in één keer rechtdoor gegaan. En met de snelheid heb ik hierachter stond een generator. Die heb ik meegenomen in 3 palmbomen. En helemaal achter in de tuin bij het zwembad tot stilstand gekomen. Yes. En daar heeft de brandweer behoorlijk veel tijd nodig gehad om mij eruit te zagen. Ik had alles gescheurd. Mijn bekken gebroken, mijn lever gescheurd, mijn nieren, mijn alvleesklier, klaplong. Alles wat stuk was, was eigenlijk stuk. Ja. Ik heb geen aanval in mijn hoofd of een attack in mijn hoofd gehad of zo. Ja? Ik heb ook niet te veel gedronken. Ik vind het ongelooflijk. Ik vind ook niks voor mij dat mij dit overkomen is. Dat begrijp ik niet. Ja. Ik begrijp het niet. Want en je herinnert je er dus niks van? Helemaal niks. Het is ook niet in vlagen terug. Ik kan me dit ook niet herinneren. En als ik ervoor sta, denk ik, nou, daar kan niemand doorheen. Mijn auto was gelukkig laag, want anders had ik mezelf nog onthoofd hier. 3 maanden ligt ze in kritieke toestand in een Colombiaans ziekenhuis. Maar Annemiek knokt zich terug met een onvoorstelbare veerkracht. Ik ben blij dat ik er nog ben, want ik was nog niet klaar. En ik heb waarschijnlijk die 1000 andere engeltjes die om mij heen hingen, vonden dat ook. Dus ik mag nog even blijven. En daar ben ik blij om dat ik nog een stukje toekomst met mijn zoon samen heb. Heb je er daarna vaak aan gedacht dat het ook had kunnen zijn dat hij zonder moeder had moeten opgroeien? Ja, elke dag wel. Hij mist al een vader. En dan ook nog een moeder. Ja, nee, dat had ik hem niet gegund, nee. Nee, wat dat betreft ben ik blij dat hij nog zijn moeder heeft. En ik blij dat ik hem nog heb, ja. Het leven geeft haar een nieuwe kans en die pakt ze met beide handen aan. Annemiek begint weer als DJ en werkt als snorkelgids op zeilboten. Als door corona het aantal toeristen terugloopt, bedenkt ze een nieuw concept. Een diner op zee. En dat blijkt heel succesvol. Zo blijft ze met volle kracht vooruit gaan. Ook bij tegenwind. Wat zou je anders doen dan jouw ouders hebben gedaan? Alles heb ik denk ik anders gedaan. Dus ja, ik ben heel dankbaar voor de relatie die ik heb met mijn zoon. En ik had niet verwacht dat het zo sterk zou zijn. En het onvoorwaardelijke, ik vind dat nog meer terug inderdaad naar mijn zoon terug, als wat ik zelf naar mijn ouders heb gehad. En ik denk dat het daarom draait in het leven. En wat geef jij hem mee? Ik denk wel hetzelfde gevoel van vrijheid wat ik zie bij mij, zie ik ook bij hem terug. Dat heeft hij ook wel in zich. Ik zie heel veel karaktertrekken terug ook. En waarschuw je hem dan een beetje? Nou ja, hij zal zijn eigen fouten moeten maken. Ik kan hem behoeden, maar voor een heel klein gedeelte. Ik hoop dat hij wijze beslissingen neemt als er dingen gebeuren. En, dus ik denk ik het mooiste dat ik hem mee kan geven, dat hij zelf zijn beslissingen kan maken. Kun je het omschrijven, wat de belangrijkste les is die het leven jou geleerd heeft? Alles is eigenlijk een les, dus ook je slechte dingen zijn lessen. En als je daar je voordeel uit kan halen, ik denk dat je het dan goed begrepen hebt. Dan heb je een beetje de art of living begrepen. Precies. Want iedereen is een master. Ja. Ook de slechte dingen in je leven. Niet alleen maar de goede mensen die voorbij komen. Alleen je moet jezelf daar niet in kwalijk nemen als dingen gebeuren. Ik leef heel erg in het hier en nu. Want ik weet toch niet wat er morgen gebeurt. Morgen kan het zo voorbij zijn. En nou ja, dat bewijs heb ik op tafel liggen. En dus daar leef ik nu maar naar. Hier en nu. Ik ben heel blij dat Annemiek het leven is gaan leiden wat er altijd al in zat. Vrij buiten, reizen, doen wat ze wil doen. Zij gooit het vizier naar voren, vooruit en verder. En altijd weer een manier vindt om te overleven, zeg maar. Ja, mijn moeder die is een hele sterke vrouw. Die heeft me natuurlijk altijd alleen opgevoed. Dus ze heeft natuurlijk altijd het beste voor me gewild. En ja, ze is vanuit hart heel lief.
Ze kan ook streng zijn, ja, dat hoort erbij, kan vervelend zijn. Maar het is een hele positieve vrouw en ja, ze doet het gewoon heel goed. Daar ben ik echt hartstikke blij mee. Ze kan vader en moeder zijn tegelijk. Ik ben zeker trots op wat ik gedaan heb. En ik heb altijd gezegd, als ik inspiratie wil zijn, dan wil ik inspiratie zijn om wie ik ben, om wie ik zelf ben. Niet om iets wat ik gedaan heb, maar om wie ik ben in het leven en hoe ik erin sta. Ja, en geef nooit op. Nooit, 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 nooit. Geef nooit op. Er is altijd licht ergens. Altijd.